Snappen jullie het spelletje eigenlijk? Helemaal niet. Ik snap er geen fluit van. Maar daarom is het wel spannend. Sluis is een winterse sfeer met een ijsbaan en leuke evenementen zoals curlingcompetities. Maar liefst 24 teams treden afgelopen weken tegen elkaar in deze curlingcompetities. Maar vanavond is de beslissende avond. De halve finale en de hele finale. Dat wordt spannend. Jullie zijn wel fanatieke toeschouwers. Ja, zeker weten. Snappen jullie het spelletje eigenlijk? Helemaal niet. Ik snap er geen fluit van. Maar daarom is het wel spannend. Alleen de puntentelling snappen we niet. Voor wie zijn jullie? We hebben geen voorkeur. Nee. Voor de dames natuurlijk. Het is een gemengde ploeg allebei, hè, dus het maakt niet uit. Voor wie ben je? Voor de leffenballetjes. Maar er zijn 2 leffen, toch? Ja, dat klopt. Ik vrees voor de leffenballetjes de laatste plek, of de 4e plek dan. Goed, de andere helft zit in de finale, toch? Ja, daarom. Dus daar gaan we voor, hè. Een curlingwedstrijd wordt gespeeld door 2 ploegen van 4 spelers. Elke ploeg heeft 8 stenen met een handvat. Een leuk weetje, die steen weegt net iets meer dan 19 kilo. Je speelt in totaal 10 rondes. Zo'n ronde heet een end. Het team dat een steen het beste in de cirkel gooit, wint de end. Mocht dat team meerdere stenen het dichtste bij het middelste punt hebben liggen, dan winnen ze meerdere punten. We staan 3-1 voor, helemaal volgens plan. Dus... Helemaal volgens plan. Ja, we hebben een tactische bespreking net gehad van een uur lang. En het was de bedoeling om elke leg 1 punt te pakken en dat gaat goed. Ja. Ben je serieus? Ja, nee, tuurlijk. Maar waarom? Want ik zou zeggen, het is gewoon een beetje geluk hebben, toch? Nee, dat is geen geluksspel. Dat is echt een tactisch spel. En we zijn elkaar moeten zo overleggen goed, we denken goed na en dan vervolgens een puntje pakken en met de winst weggaan. Hoe kun je nou oefenen op een sport wat je maar een paar weken per jaar kan doen? Het is gewoon puur gevoel, hè. Dat is je kan niet oefenen. Na de sporten oefenen we aan de bar verder. Hè. Dan pakken we al onze worpen, komen we gedacht even terug en dan proberen we daar iets van te maken. Maar... Dit klinkt als een halve strategie. Ja, proberen we. Weer een puntje erbij. Ja, dat is wel nodig ook. Gaat het goed? Nee, niet goed. Oh, nou, In de voorrondes ging het een stuk beter, maar nu had het niet zo goed. Maar wat is nou jullie strategie? Geen strategie. Kijken wat er ligt en dan zien we wel. Hoe kan je nou oefenen op een sport wat je maar een paar weken per jaar kan doen? Ja, ik zou het niet weten. IJshal hebben we ook niet in de buurt dus. Nee. Dus het komt echt op deze week aan. Of je het kan of niet. Kijk, daar houden we al. Huppa, 0 punten. Ja. Maar Wim hebben we nog, hè. Ons geheime wapen. Want hij is de beste? Dat gaan we nu zien. Kijk. Nee, net te hard. Ik zei, het is gewoon geluk. Jammer joh. Ja, Dan maar een biertje straks. inderdaad. Hoe kan het dat 20 jaar geleden we curling nog niet kenden in Nederland en dat het hier nu zo'n succes is? We hebben een mooie schaatsbaan, we hebben een kinderbaan. Wat is het nou mooi dat we ook nog een keer een curlingwedstrijd organiseren. Mijn vrouw die is dat vorig jaar begonnen. En ja, het is gewoon daarvan een succes. Vorig jaar hadden we 16 teams, nu hebben we 24. De sponsoren die doen de curlingwedstrijd. Oké, dus het zijn allemaal organisaties die dus tegen elkaar strijden. Ja, ze komen zelfs kijken of die in de cirkel ligt of dat die er net buiten ligt. Ze zijn zeer fanatiek. En wie gaat er winnen? Ik mag eigenlijk niks zeggen, maar ijskoud de beste denk ik wel dat ze toch wel veel kans maken. Ze gooien heel mooi. Ja, ze nemen het zwaar serieus volgens mij. Absoluut, absoluut. Daar zijn het ook accountants voor natuurlijk. In de finale strijden tegen elkaar ijskoud de beste en leffenballetjes dubbel. En de finale gaat beginnen.
hadden jullie zeker dan weer niet berekend? Nee, klopt. Blijven accountants, hè? En de winnaars zijn Leffenballetjes dubbel. Op plek 2 staat IJskoud de beste. Op de derde plek Langelo en op de vierde plek is geëindigd Leffenballetjes blond. Wanneer dachten jullie nou, dit wordt hem? Nou, eigenlijk tot het laatste moment, maar niet eigenlijk. Het was echt, tot de laatste gooi was het echt super spannend. En mag ik even zeggen, volgens mij was dit jullie sterspeler. Ja, dankjewel. Hij zat er erg goed in. Ja, ik legde hem mooi klaar, hè? Wat is je tactiek? Heb je thuis een curlingbaan? Nee, tuin is te klein. Ik heb een kleine jongeman, daar moet je af en toe ook een keer mee stoeien. Ja, ieder had zijn specialiteiten. Dus de een kon goed gooien, de ander kon goed wegspelen. De ander kon er goed voor liggen. Dus ja, een beetje alle kwaliteiten samen. Een bloedstollende wedstrijd hier in Sluis met terechte winnaars. Best knap hoor.